Allereerst hebben we altijd een vrijblijvend kennismakingsgesprek. Als jij dan zegt, joh Willianne, we gaan samenwerken, ik wil afscheid nemen op een nette manier van mijn werknemer, dan vraag ik je een dossier op te sturen. En dit dossier ga ik inventariseren en zal ik met jou samen in gesprek gaan over wat ik vind en hoe ik jou kan adviseren wat een eerste ontslagvoorstel gaat zijn voor de werknemer. Daarnaast bereid ik je voor op het ontslaggesprek. Gaan we kijken hoe gaan we dit aanpakken, wat zijn de reacties eventueel van de werknemer en hoe kunnen we dit ontslaggesprek zo super mogelijk laten verlopen. In sommige gevallen zullen we ook aansluiten bij het ontslaggesprek, dat hangt helemaal af van de situatie. Nou, vervolgens is dat gesprek geweest en zal er contact komen met de werknemer of met een advocaat, een juridische partij, een adviseur en zullen wij dat ook van je overnemen, waarbij je altijd op de achtergrond natuurlijk betrokken bent. En zullen we zo samenkomen tot een oplossing en een goede deal en komen er uiteindelijk 2 handtekeningen onder een vaststellingsovereenkomst.